generieke promotie is jarenlang een ondergeschoven kindje geweest. Bij het verdwijnen van het CBT verdween eigenlijk ook de generieke promotie. AGF Promotie Nederland heeft dat op een gegeven moment toch weer opgepakt. Maar had te weinig feeling en interactie met de achterban, waardoor campagnes eigenlijk weinig bekendheid genoten en ook eigenlijk weinig betrokkenheid vonden bij de achterban. Sinds vorig jaar heeft het Groente Fruitbureau, dat is de nieuwe naam van AGF Promotie Nederland, eigenlijk met nieuw elan dat opgepakt. Heeft heel duidelijk er wel voor gekozen om de achterban te betrekken bij de campagnes. En als die aanvullingen of opmerkingen hebben, worden campagnes ook wel aangepast. Ja, er zijn heel veel verschillende meningen over promotie en marketing. De een die vindt het geweldig en zegt dat er veel te weinig aan gedaan wordt. De ander die vindt het allemaal onzin. En die voert dan aan dat bijvoorbeeld dit seizoen de prijzen laag tot zeer laag zijn. En dat alle promotie die gedaan wordt dus helemaal niks oplevert. Ik denk daar zelf wat genuanceerder over. Het zit denk ik iets ingewikkelder in elkaar. Zo heb je bijvoorbeeld de opmerking die je vaak hoort of leest over de Nederlandse tuinbouw. En de producten die daaruit voortkomen, die zijn mooi, gezond, voedselveilig, noem het allemaal maar op. En dat moeten we veel meer bekendmaken. Dat weten veel te weinig mensen. We zien nu ook dat juist door die achterban die door het Groente Fruitbureau betrokken wordt bij de campagnes, die achterban dit soort zaken inbrengt en dat dus in de campagnes terug gaat komen. Dat gaat allemaal onder het .nl-logo. En dat .nl-logo moet een vertrouwen opbouwen bij de consument. Promotie en marketing zijn veel groter of breder dan alleen maar een winkelactie of een reclameactie. Het is belangrijk om bijvoorbeeld winkeldemonstraties te houden, om op die manier consumenten op een andere manier kennis te laten maken met producten die ze tot dan toe eigenlijk maar heel beperkt gebruikten. Nou, voor de rest kun je door middel van achtergrondartikelen in specifieke bladen, maar ook door websites en door bij wijze van spreken een item in een televisieprogramma, kun je een stuk bewustwording achter het product ook overbrengen naar de consument. Vestdirect.nl houdt zich bezig met promotie, met name van de eigen concepten. We hebben een aantal concepten rondom producten of artikelen en die bespreken we met klanten. We doen dat samen met onze verkoopbedrijven. De mogelijkheid om op die manier promotie te voeren, die is beperkt. En zowel qua budget en qua capaciteit als ook qua impact. Daarom ondersteunen we ook van harte de initiatieven om generieke promotie te voeren. Want generieke promotie, dat is voor al het Nederlandse product. Daar varen we dan allemaal wel bij. En dat kun je uiteindelijk door een groente-fruitbureau laten uitvoeren en er toch profijt van hebben.